wil ze zeggen, dit is nou de gast voor op oude wieverbal. Wat? Nou, de gast voor de goon. Dit is nou de gat voor op het oude wieverbal! Sexy, Keisha, Becky. Both hands on the back when I tap it, grab it and slap it. Becky a savage. Let me show you a magic trick. You can have this after that man vanished. 2 mils in a whip. Bro said he wanted a bit. Told him I can manage. This baby face an advantage. Man still show a big girl what a man is. Giving my screw face, she caught me staring. What do you expect when your skirt so short? Out here twerking, gone past caring. She went out cheating, the girl got caught. We zijn vandaag hier op het oude wieverbal in Valkenberg. En ik vroeg me af, hoe zijn die oude wieven? Want die zijn nergens te bekennen. Gaan we even uitzoeken. Nee, we hebben geen granny pennies gezien. Nee, dat allemaal niet. Nee, gelukkig niet. Ja, ik weet niet, maar we Ja. hebben gewoon geen granny pennies gezien. Wie van oude wieven heb je al gezien vanavond? Veel te veel! Veel te! Ja, ik denk een stuk of 200. Echt? Ja. Maar waren dat lekkere oude wieven? Nee, allemaal oud proem. Wel veel schwan, ouwe wieven. Oh, echt? Jij zit ook jouw schwan. We vallen op 35 plus, niks minder. Maar je zegt geen oude wieven! Oud wief! Beppie is een lekker oud wief. Beppie, we love you. We love you. We love Beppie, yeah. We love Beppie. En we waren dus aan het optreden. Ja? En er stond dus een Metske voor ons met best wel dikke, Mooie bergen. ja, mooie bergen. Ja. Blondberry. Blondberry. En die haalden dus gewoon de bergen naar boeten. Niet! Jazeker. Ja, nee, dat gaat niet, sorry. Olaf! Ik ben niet veel te oud voor. Oh, jullie zijn prachtig! Prachtig! Ik ook, dank je! Heel snap, ik wil wel kijken van u drieën wie het lekkerste vutje heeft. Sowieso Michel. Wacht. En nu ben ik de presentator. We zijn nu aan het opzoeken op YouTube. Maar dan ga je eventjes abonneren. Ja, sowieso. Ah, daar ging het mis. Ik heb de H getypt, want bij Noah hoort natuurlijk geen H. Rolly! Ja, we zijn te oud. Ja, toch te jong hè. Geen ouwe wiever. Jij nou weer worden te oud hè. Kijk, er is Olaf wel afgeleid hè, met de kamer. Olaf, hè? Hallo. High five! Woe! Doe niet, verander niet. Dingen de schuld verdriet. Doe niet, verander niet. Oh, ik ga koppelen. Hij vindt het lekker. Dank je. Echt? En nu? Nee? Ik vind hem niet lekker. Nee. Oeps. Sorry. Weet je wat het is? Nee. We kunnen gezond zijn. Oeh, We kunnen carnaval vieren. Maar alles wat niks is niks is maar links. Ja. Schreck eher more, schreck eher wieder. Helemaal erop hè. Helemaal top hè. Helemaal Helemaal geweldig hè. Fantastisch hè. fantastisch. Oh, ik neem hem mee naar huis. Nee, je bent bij de huis. Ja, ik ben echt een kakker hè. Kakker. Een echte kakker. Timmy Hilfiger. Wat leuk. En we zijn ook een oude kakker. Ik ben van boven de rivieren. We zijn op het oude wieverbal. En de beste voetballer kijken. Ja, maar het is belangrijk. Wieso? Dat is voor de beker is de kwartfinale. En dat is Ik ben niet te oud. Ik ben niet te Moet oud even kijken. voor. Moet even kijken.
Goal! Oh. Leefkiekers, dit was naar de Gatver. En weer gewoon nu even naar de Gatver. Dus camera uit en dan gewoon voor even. Hoi hoi. Halve liters meer.